heb ze toevallig dokter Bernhard, want de dokter is in de zaal. Beste Zoïd. We beginnen met Renske vandaag. We gaan even zoeken. Dus Renske ga ik even wachten. Hij verwacht op de disjockey. Dat de disjockey Zoïd is. Dan worden we even kijken. Hannes, kun je het weer? En dan... Hannes, die op play, joh. Gaan we het doen? 5, 4, 3, 2, 1, go! Ik zal gewoon voordat ze direct weg is. 4,5 seconden om die worst op te slinden. Ja, maar Aansgemogen, ik moet vragen. Kom, kom joh, maak het plaats leeg. Optellen, zoeken, druk zetten, 7 seconden is wat ik te wachten steek. 5, 4, 3, 2, 1, go! Wat is dit voor piemeliek? Jongen. Ja, du bent gedisqualificeerd. Dames en heren, een grote applaus voor King